Heel mijn leven ga ik 5 dagen lang met carnaval altijd volop ondergaan. 5 dagen kopken onder en dat fiesgedruis. En voor 3 uur 's nachts zien ze mij niet thuis. Daarvan het springen en dat hossen krijg ik trek. En ga ik vlug op zoek naar een lekkere snack. Gelukkig zit er hier een tentje op de hoek. Ze zijn niet zo vroeg open, maar gaan dicht tot 's morgens vroeg. Hey, frietbroer, kan ik hier wat bestellen? Een frietje stoof en 2 lange frikandellen. Een Mexicano mee van juin, bak maar eens lekker bruin. En doe ook nog maar 20 viandellen. Hey, frietbroer, kan ik hier wat bestellen? Een frietje stoof en 2 lange frikandellen. Een Mexicano mee van juin, bak maar eens lekker bruin. En doe ook nog maar 20 viandellen. Na een lange tijd en een opgeroep stond ik nog altijd daar van vuren op de stoep. Plotseling komt er een vrouwke naar het raam. Ze keek me wat verward en met verbaasde blikken aan. Het vrouwke zei toen, doe nou eens niet zo gek. Zie de jij hier buiten en dan nog een snack. In plaats van nasi-ballen, kroketten achter het raam, keek ik ineens tegen 2 grote pramen aan. Hey, frietbroer, kan ik hier wat bestellen? Een frietje stoof en 2 lange frikandellen. Een Mexicano mee van juin, bak maar eens lekker bruin. En doe ook nog maar 20 viandellen. Hey, frietbroer, kan ik hier wat bestellen? Een frietje stoof en 2 lange frikandellen. Een Mexicano mee van juin, bak maar eens lekker bruin. En doe ook nog maar 20 viandellen. Ik was zodanig flink het noorden kwijt. Ondersteboven van die lekkere strakke meid. Uiteindelijk liep ik maar gauw naar huis. Bestelde gewoon online, ze bracht me veilig thuis. Hey, frietbroer, kan ik hier wat bestellen? Een frietje stoof en 2 lange frikandellen.